Beste vrienden, ik ben hier in Portugal. Ja, bij het trainingskamp van Feyenoord. En kijk wie er hier naast mij staat. Ai, ai, ai. Ja, oh, ja, hij staat er echt. Is dat even wat? Hé, hey, Arne Slot zelf. Ja, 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 ja. Tjongejonge, kijk, hij moet zelf ook lachen. Ja, en ik ook. Want het is gewoon ontzettend leuk. Dat hij gewoon... Zeg even de volgers alvast gedag even. Arne, zeg even... Zeg ja, even. Jij hebt er veel begrepen. Ja, heel veel. Ja, 145.000. Zeg ze even gedag, 145.000. Ja, zeg ze even gedag. Gedag. Ja, kijk, daar heb je het al. Mensen, deze man, hè. Kijk, ik ben een Feyenoorder, dat weten jullie, hè. Ja, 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 ja. En hij natuurlijk nu ook. Maar dankzij hem staat Feyenoord nu 1-1-1. Hebben we hem in de gaten? Besef jij het wel? Nou ja, ik kijk elke dag even op teletext en daar op bezit. Ja, precies. 1 staat hij gewoon. En dat komt allemaal hier door hem. Door hem. Kijk, nou lacht hij niet meer, want hij denkt, ja, nou, rustig aan met al die wieren ook. En wow, niet te veel ophemelen. Dat denkt hij nu, maar het is wel zo, vrienden. Ja, want dankzij hem staat Feyenoord 1. Maar goed. Mijn vraag aan jou is, wat gaan wij zeggen tegen het legioen? Ik dacht, wat gaan we zeggen over dat prachtige billetje van jou? Maar... Oh, dat mag. Ja, natuurlijk. Dat is het verschil tussen ons twee. Ja, zeker. En maar, ja, die kale kop. Ja, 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 maar goed, ja, ja. Heeft hij geschoren vandaag? Ja, vandaag. Ja, hij heeft ze geschoren. Nou, vertel. Wat gaan we tegen het legioen zeggen? Nou, ik hoop, en die indruk heb ik, dat ze heel trots zijn op wat wij de eerste seizoen zelf gedaan hebben. En daar hebben de jongens keihard voor gewerkt. Maar daar hebben het legioen ook ongelooflijk hard voor nodig gehad. Ja. En als zij net zo graag willen als wij als spelersgroep en als trainersstaf dat we blijven staan waar we staan, ja, hebben we ze de tweede seizoen zelf ook weer keihard nodig, Harry. Dus dat, ja, is bij deze even die oproep. Ja. Elke thuiswedstrijd, die sfeer, ja, van Lazio Roma, ja, thuis, Groengras thuis, Michieland thuis. Dat ook als we op zondagmiddag spelen. Precies. Dus niet alleen als we zaterdag gaan. Oh, niet alleen s'avonds, jongens, onthouden. Ook op zondag. Arne vraagt ook smiddags, vraagt hij volle pep. Ja. Ja, ja, dat is mijn vraag aan het legioen. Dat is de vraag aan het legioen. Maar wat geef je ze nog? Geef ze ook hoop voor wordt Feyenoord kampioen? Oh, ik durf het bijna niet te vragen, ja. Nee, dat... Het is ook geen vraag. Nee. Het is hoop. Het is hoop, hè? Het is hoop. Het blijft het hoop. Ja, allemaal hopen dan. Het is uitgestelde verwachting. Luister, ik ga jou wat zeggen. Weet je wat jij gaat doen? Jij blijft nog 1,5 jaar bij Feyenoord. Dat is duidelijk. Je hoeft niks te zeggen. Hij blijft nog 1,5 jaar, vrienden. Want daarna zijn we hem in Rotterdam kwijt. Ja, dat weet hij, dat weten jullie, dat weet ik. Dan is hij Fuchiyama. Ja, dan is hij weg. En, ja, dan is hij echt weg. Dus vrienden, Arne Slot blijft nog 1,5 jaar. En in dat laatste jaar, dat ga jij mij nu beloven. En ook aan het legioen, maak jij Feyenoord kampioen. Nou... Om dat nou te beloven, is nog 1,5 jaar weg. Ja, dat is 1,5 jaar weg. Ja. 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 Maar we kunnen wel beloven dat we het alles aan gaan doen, maar dat vind jij niet voldoende, denk ik. Nee, dat vind ik helemaal niet. Nee, dus. Die hang staat ik af. Nou, dan gaan we wel beloven dat we een prijs gaan winnen. Oké, kijk, daar heb je hem. Oké, nou, dan sluiten we daarop af. Maar, Feyenoord gaat een prijs winnen met Arne Slot in het laatste jaar. Nou goed, zeg het legioen gedag. Of eerder, mag ook, hè? Mag ook eerder, ja, mag eerder. Mag ook eerder, toch? Zeg het legioen maar gedag. Ik wens jullie hele fijne feestdagen, want die zitten eraan te komen. Zeker. Ondanks dat Harry er heel lekker bruin uitziet en alleen maar nog in Spanje zit. Ja. Maar de feestdagen zijn fijne feestdagen en we hopen jullie weer terug te zien in 2023. Dag allemaal.